Ik vind Balthazar enorm goed, omdat ze mij echt kippenvel kunnen geven op zo van die momenten waarvan je het niet verwacht. Allee, ze kunnen mij echt zo emotioneren. Gisteren is ook een concert gehad, dus ik verwacht dat vanavond beter gaat zijn. Aangezien dat ze al wat ingespeeld zijn gisteren en weten hoe dat ze het moeten aanpakken. Ja, de dochter heeft mij meegebracht. Zij is fan van de band die hier optreedt en het is een beetje een verrassingscadeautje. Hè? Ja, ik heb Balthazar vorig jaar gezien op Cactus Festival en ja, ik was zo aangenaam verrast door hun live performance dat ik hen heel graag nog eens in de AB terug wou zien. Tweede dag Balthazar vandaag, een tweedaagse in de AB van een Belgische groep. Vandaag is de tweede show, we gaan die livestreamen, dat is gisteren niet gebeurd. We doen de tweede show omdat ja, binnenhuis in de AB is er zo'n bepaalde regel die zegt van als een groep twee keer op reis speelt, is de tweede show altijd de beste. Dus laat ons hopen dat dat vandaag ook het geval is. De grote luxe is dat we gisteren na de show de stekker konden uittrekken en een pint gaan drinken. Eigenlijk. Dat was de grootste luxe. Anders ben je na de show toch wel nog een uurtje of wat langer bezig met alles in te pakken. Het is al de derde week nu dat we op tour zijn. Dus we hebben eigenlijk al redelijk wat zitten aanpassen aan de setlist. En, om te maken dat tegen Brussel, de hoogdag, dat in orde was nu. Ik ben al een jaar of zeven de vaste geluidsman van Balthazar. In eerste instantie was ik denk ik meer de volwassen begeleider van de band. En dan, naarmate zij wat ouder kwam en ik in mijn midlife, begon dat precies wat te levelen. En ja, nu zijn we waar we zijn, in de AB. Vrij tof. Je weet dat je hier een goede zaal hebt, goed materiaal, goede mensen om mee samen te werken. Dus ik kom echt vrij graag terug eigenlijk. De allereerste keer in de AB was toch de rockrally, denk ik. Was het de rockrally? Echt wel. Ik weet dat er een recensie stond van u, dat je op het podium echt zo stond om te kijken met gitaar. Wow, wat is dat hier? Ja, het was betrekkelijk groot toen. En Brussel was toen heel ver van West-Vlaanderen. Ouders moesten aan rijden en lang terugrijden. En nu voelde het een beetje als thuiskomen. Van maf verschillen. Hallo, ik ben Simon van Balthazar. We staan hier met onze tourbus voor de AB. Super cool, welkom. Ik zal hem even tonen. Hier beneden is eigenlijk waar je kunt zitten, gewoon. Stoeltjes en zo. Ah, hier, DD zit hier. En hier hebben we onze fake Mia. Omdat we een filmpje moesten maken, omdat we er niet waren op de Mia's, hadden ze die opgestuurd voor het filmpje. Dus nu hebben we er eigenlijk twee. Hier hebben een zetel voor ons naar de televisie wel kijken. Links is eigenlijk de lounge. En tevens ook de slaapkamer van Philippe, onze geluidsman. Voilà, en iedereen hier is in bed. Dat is nu allemaal bed, eigenlijk allemaal hetzelfde. De tourbus staat hier nog buiten. We hebben niet allemaal hier geslapen. Het is ook wel goed om een keer weg te vluchten. Maar we beginnen al zo het zweet van de voorbije twee weken. Blijf een beetje hangen in de bus. Zo. Maar het is ook goed om niet naar huis te gaan, want anders zitten we weer helemaal uit de flow. Hey, toeren is echt in een vibe geraken en best daarin blijven. Voilà, en dan hebben we nog de frigo ook. Wat er van alles lekker in zit. Oh, veel wordt erin gekookt, maar vooral belangrijk de koffiemachine met bijhorende Chinese kat. Vrij cool. Ah, hier een tekening, heel mooi, van een Poolse fan. Die ons getekend heeft. Ik kwam dat twee weken geleden kregen in Poel. Prachtig. Ik ben Jonas, de lichtman van Balthazar. Een lichtplan dat komt eigenlijk tot stand in samenspraak met een band. Nu, in dit geval zijn wij er redelijk vrij in. Voor mij, als ik een Balthazar optreden zie, dan vind ik dat mysterieus moet zijn. Net als de muziek en dat je mee moet gaan in die sfeer. En dat is ook de sfeer die we al proberen weer te geven. We gaan ook voor een aantal kleuren waarvan we denken dat past er mooi bij. We houden ons daar dan ook aan. Dat is een beetje de noek van Balthazar eigenlijk. Muzikaal en ook technisch. Alles is zo schijnbaar evident en gemakkelijk. Maar als je er wat dieper op ingaat, heeft het wel zijn complexiteit en wordt het gewoon vrij rijk eigenlijk. Again, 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 again.
tour overdag steken we echt niet veel uit. Als het vertaalt aan vrienden, wat is allemaal doop tour? Op papier klinkt dat heel saai eigenlijk, omdat ze veel moeten wachten en zo. En je bezoekt echt niet zoveel of zo. Maar op een manier is het toch gewoon echt de max. Maar je kunt dat onmogelijk uitleggen. Het is gewoon een spirituele ervaring. Dat is zo... Het is dat. Het is een roes een beetje. Ja, het zit echt in een roes. Dus vandaag speel ik in Brussel. Ik was daar juist even thuis. En ik heb de fout gemaakt om mijn brievenbus open te doen. En dan echt al die rekeningen. Al die domme shit van het zieke fonds of iets. Kijk, ik dacht echt direct weer dat deurtje dicht. Want het is echt niet moment. Dus had dat beter gewoon uit de weg. Het is tof om in die luchtbel te blijven. Walk this road, my love. All right. The speech. Bring it. Voilà. Ik wil niet minder dan beter dan gisteren. Ja, ja. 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 Ja.